Hallo? Hallo, ik ben hier op bezoek bij de Simmenwinkel. Speciaal uit Amsterdam hier overgekomen. En wij zijn op bezoek bij de jaarlijkse festiviteiten in het Oudegraafse Brinkerdorp. Dus het gaat jullie goed dit weekend. Hoi! Wat wij hier doen is, wij binnen hier voor de reunie. De Simmenwinkel is hier, dus kom maar gauw. Het is buitengewoon leuk in het dorp. Ik vermaak me goed. Ik snap alleen niets van dringrijden. En wat hebben we mooi waar. Nou, hoi. Hoi! Dit is het beste dorp Van van de hele wereld! Hey! Goedemiddag, Butter, Brei und grüne Cheese. Wie da nicht sagen kann, der ist ein Deutscher.